We zijn in het Museum van de Sardijnse Bergen in Arezzo om de reconstructies van de tentoonstelling van vereniging Impronte di Storia en Historical Traces te presenteren. Hier zie je de reconstructie van een nuragische toren zoals die oorspronkelijk was, compleet met terras en houten balkon op consoles. De reconstructie is bijzonder interessant omdat het een schaalmodel is van de nuraghe Santa Barbara di Sindia. Een fascinerende nuraghe die, zoals aan de buitenkant te zien is, talrijke gaten heeft in een spiraalpatroon waarin vermoedelijk balken zaten, daarom Pontaille-gaten of Pontaille-gaten genoemd. Hier zie je het interieur van de nuragische toren, herbouwd door ambachtsman Eficio Bussonera naar ons ontwerp. In het model zie je de binnenkamer, de wenteltrap en de kamer op de bovenverdieping. Ten slotte is er hier ook de trap die omhoog loopt en eindigt op het terras met dit kleine model. We kunnen zeggen bijna een koepeltje, waarmee je de trap op een beschermde manier kunt verlaten. Dit is een detail, althans door ons zo geïnterpreteerd, dat ook te zien is in de modellen van nuraghi, waarin dit soort kleine spitse afsluiting daadwerkelijk aanwezig is. Wat is het idee, de hypothese? Dat bij regen deze constructie de trap beschermde tegen binnenkomend water, dus regenwater in de trap zelf, wat na verloop van tijd door deze infiltraties beschadigd zou raken. De toren is gebouwd zoals oorspronkelijk bedoeld toen de constructie voltooid was, dus de steigergaten zijn nu vrij van het ingevoegde hout van de draagbalken die waarschijnlijk ook gebruikt zijn om de constructie zelf te maken. En uiteindelijk eindigt de toren met de consoles, of beter gezegd, de regimen sola, die met deze hoekvorm een galerij ondersteunen die in dit geval van hout is gemaakt. Een opvallend detail is de decoratie, dit soort zigzagvorm, die je zelfs kunt zien in de modellen van de nuraghi zelf, maar ook in sommige miniaturen van nuraghi die afgebeeld zijn op de nuragische votiefschepen. Een laatste detail van groot belang is natuurlijk de aanwezigheid van de deur, maar nog meer het grote raam op de bovenverdieping. De poort is het klassieke voorbeeld van een nuragische ingang. De pijlers aan de zijkanten, met een aantal blokken variërend van 3 tot 7, een architraaf die de opening ondersteunt en dan het zogenaamde architraafraam of ontlastingsvenster dat precies de ingang afsluit. Dan, in dit geval vrij gecentreerd, maar in andere gevallen zie je variatie tussen de oriëntatie van de ingang en het grote raam. Hier staat het raam precies in lijn met de ingang en het heeft een aantal interessante details, zoals de bewerking van de architraaf die het raam afsluit. Maar zelfs aan de zijkanten zijn er uitsparingen waarvan men vermoedt dat ze gebruikt werden als inkepingen voor een raam of een houten afsluiting, waarmee deze opening letterlijk werd dichtgemaakt. Een laatste detail van groot belang is natuurlijk de aanwezigheid van de deur, maar nog meer het grote raam op de bovenverdieping. De deur is het klassieke voorbeeld van een nuragische ingang. De pijlers aan de zijkanten, met 3 tot 7 bouwstenen, een architraaf die de opening ondersteunt en afsluit, en daarboven het zogenaamde ontlastingsvenster dat precies de ingang afsluit. Dan, in dit geval vrij gecentreerd, in andere gevallen zie je juist variatie tussen de richting van de ingang en het grote raam. Hier staat het raam precies in lijn met de ingang en vertoont het een aantal interessante details, waaronder de bewerking van de architraaf die het raam afsluit, maar zelfs aan de zijkanten zitten uitsparingen waarvan men vermoedt dat ze gebruikt werden als inkepingen voor een raam of in elk geval voor een houten afsluiting, waarmee je deze opening letterlijk kon dichtmaken.